Welkom leerlingen van HAVO 5, VWO 6, bij dit examen uit 2023, tijdvak 2, periode DOS. Dus in dat jaar gingen leerlingen die examen of tijdvak 1 niet hebben gehaald van geschiedenis, hebben het geprobeerd bij het ETE voor periode 2. Deze vraag uit 2023, Pregunta 2, maakt gebruik van een stelling. En die stelling moet je onderbouwen. Wat is de stelling? De afschaffing van de slavernij veranderde niet veel aan de diep verankerde verschillen in de Antilliaanse samenleving. Papiamento, e abolición de esclavitud no cambia mucho tocante diferenciando profundamente ancra de sociedad antillana. Aan de diep verankerde verschillen in de Antilliaanse maatschappij. Zoals je daar ziet. Nou, wat moet je doen met die vraag? Onderbouw bovenstaande stelling met 2 argumenten. Dus wil je alle punten verdienen voor deze vraag, dan moet je 2 argumenten geven. Ja? Alle punten, 2 argumenten. Ja? Dus dat is heel belangrijk. Alle punten wil je verdienen, dan moet je 2 argumenten geven. Nou, argument 1. De ex-slaven waren vrij en kregen bepaalde rechten. Maar, omdat ze meestal hetzelfde werk bleven doen op de plantages, bleven ze afhankelijk van hun voormalige eigenaren. Nang aquele dependiente di nang adjoninan anterior. Ze bleven afhankelijk van hun voormalige eigenaren. Ook na 1863, na de afschaffing van de slavernij, bleven ze afhankelijk van hun voormalige eigenaren. Argument 2, die je hier ziet. Hun aanzien of status in de samenleving veranderde niet, zoals je daar ziet, omdat de ideeën over ras nog steeds bestonden. Ideeën aan de kant ras tabata existi ainda. En zij nog steeds deel uitmaakten van een gesegmenteerde samenleving. Lang tabata parti di un sociedad segmenta. Ze maakten nog steeds deel uit van een gesegmenteerde samenleving, waarin de diep verankerde verschillen tussen de voormalige eigenaren en de Afro-Curaçaoenaars, de ex-slaven, nog steeds bestonden. Ja? Ik hoop dat dit een heel duidelijk filmpje was. Ayo itekiratu.